keuze gemaakt. Ik ben erbij hoor. Het is niet veel. We hebben ons kunstmuseum weer bezet. Dat zeg ik gekscherend, maar ook met een serieuze ondertoon. We zijn ontzettend blij dat de gemeente het ons weer mogelijk heeft gemaakt om hier onze intrek in te nemen. Maar ik zeg het ook met een zeker activisme, om opnieuw te laten zien wat een mooie plek dit is en wat een mooie culturele bestemming het zou kunnen krijgen. Wat heeft het team van Arjelien en ons technisch team met daarin heel veel vrijwilligers ontzettend hard gewerkt. En wat is het weer geweldig om te zien en te ervaren hoeveel vrijwilligers ze posten tot medio september weer klaarstaan om het museum open te houden. Mag ik voor hun alvast allemaal weer een dik applaus. Allemaal in het kader van ons jubileum. Want dit jaar is de 25e editie van de Verbeeldingsroute. Het thema weerspiegeling heeft natuurlijk ook alles te maken met het jubileum. 25 jaar. Het biedt de ruimte om te reflecteren, achterom te kijken naar de afgelopen edities, om vooruit te kijken en ook om onszelf en de wereld van nu met een open blik in beschouwing te nemen. Daartoe gaan we iedereen de komende tijd van harte uitnodigen. Een expositie, een wedstrijd, een professionele jury die ook hun werk hebben opgehangen in een van de ruimtes en natuurlijk de stem van het publiek. Dat zijn de ingrediënten voor hopelijk een mooie en drukke maand. Hoe het praktisch allemaal werkt, dat weten onze medewerkers en onze supposten. Maar ik moest wel zeggen, je mag maar 1 keer stemmen. Ik nodig jullie van harte uit om met ons verder te praten over alle mooie beelden die we hier zien. Maar niet nadat Jeroen de opening heeft verricht. Jeroen, ik wil jou graag uitnodigen om dat te doen. Geweldig allemaal om jullie hier te zien. Dat laat ook zien echt dat cultuur in Terneuzen echt een verbindingskracht is. Nienke noemde het al, we zijn enorm in ontwikkeling. Wat prachtig werk wat jullie hier weer hebben neergezet. Dus ook vanuit de gemeente echt weer enorme complimenten naar alle vrijwilligers die de afgelopen weken heel hard hebben gewerkt om dit weer allemaal mogelijk te maken vandaag. Dus, ik kijk er enorm naar uit dat we, eigenlijk wil ik vandaag toch wel zeggen, het culturele seizoen met elkaar kunnen gaan openen. Ja, en ik zou zeggen, geniet echt van de fotografie die hier de komende weken te zien is. En geniet ook zeker van alle kunst die we de komende weken, komende maanden met elkaar gaan produceren en gaan presenteren. Niet alleen hier, maar juist ook op heel veel plekken in de stad. Dus ik zou zeggen, geniet ervan.
Oh, vast wel. Druk van de tentoonstelling. Het is prachtig. Ik vind er veel verrassende foto's bij zitten, maar ik kijk niet per se naar een weerspiegeling in het water, want dat vind ik een beetje cliché. Dus ik kijk naar de creativiteit van de inzendingen, hoe ze daarbij gespeeld hebben met het thema. Dus dat vind ik heel leuk om te zien hoe dat in die foto's verwerkt is. Anders dan schilderkunst. Zeker anders, hoewel het ook een creatieve vorm van uiting is. Net zoals bij schilderkunst, maar dit is het moment. Hè. En de schilderkunst, daar kun je heel lang opbouwen en daar kun je heel veel veranderingen en wijzigingen aan brengen. Maar ja, een foto is echt een momentopname. Maar daarom vind ik het juist leuk om te zien hoe sommige fotografen juist heel verrassend uit de hoek komen. Heb je al een goede keuze kunnen maken? Nou, ik heb een 6-tal keuzes gemaakt. Daar heb ik allemaal een foto van gemaakt en nu ga ik op gemak de foto's bekijken. En uiteindelijk zal ik er eentje moeten uitkiezen. Het wordt niet makkelijk. Ik ben onder de indruk dat er zoveel deelnemers zijn. En dat verbaast mij eigenlijk wel. Het is een heel goed initiatief geweest. Wat was u aan het doen? Een foto van het uitkiezen. Eén mooie foto of allemaal? Nou, het is heel moeilijk kiezen. Het zijn hele mooie werkjes en het is ook heel mooi opgehangen. Dus het valt niet mee. Dus ik ben nou een paar keer rond geweest, maar ik heb er eentje waarvan ik denk, nou, dat vind ik dan wel voor mij, althans, eruit springen. Ja? Ja. Dank u wel. Ja, dat zijn alleen voor juryleden. Ja, ik vind het echt super om te zien hoeveel mooie foto's rondom zo'n thema gemaakt worden. En ik hou ervan dat iedereen dat op zijn eigen manier interpreteert. Dat vind ik echt heel erg leuk. En wat vindt u van het thema reflectie? Ja, je kunt heel veel kanten op, hè. Dus dat is echt wel heel erg leuk. Ik vind ook hele diverse foto's, dus dat vind ik mooi om te zien. Ja, Tevreden toeschouwer. zeker. Ik had een liefst een bakje gehad tegenover mijn Vindt u van de fotowedstrijd? Mooi. En vooral het thema reflectie? Ja. Heeft u zelf ook foto's ingediend? Daar. Welk nummer? 127. 127. Gaan we eens kijken. Ja, doe maar. En heeft het syndroom van Down. Heeft u die foto zelf gemaakt? Ja. En waarom doet u mee aan deze wedstrijd? Vooral om een beetje aandacht te geven aan de Down-mensen. Ja. En vooral zijn emotie. Het gaat steeds makkelijker. De grenzen van steeds sneller. Veel mensen.